En we beginnen met het bericht dat de actie van de douane bij Nieuwe Haven doorgaat. Gisteren gingen de douaniers niet in staking, maar hadden ze een onderbreking van de werkzaamheden, een actie onder werktijd. Het gaat om de douaniers bij Nieuwe Haven. Het gebouw waarin ze staan te werken, maar het gebouw waarin ze zitten is slecht en dat is het al lang. En ze wachten al 2 jaar op een nieuw gebouw of op een plan en dat komt maar niet. En daarom hebben ze het werk tijdelijk neergelegd. Vandaag gaan ze die actie voortzetten en zullen er ook douaniers onder meer van de luchthaven en van Punda zich aansluiten. Want het gaat om 2 punten, zo zegt Raymond Margarita van de APVO. Het gebouw is niet in goede orde en ze horen maar niks van de leiding of het ministerie van Financiën en ze willen dat er iets aan gedaan wordt. En de gratificatie die heel veel andere mensen binnen het ministerie van Financiën wel hebben gekregen, is er niet voor de douaniers en daarvoor leggen ze ook het werk tijdelijk neer. De actie wordt dus vandaag voortgezet en we houden het voor u in de gaten.